Ik ben eigenaar van Hoven Saint-Paul en in synergie met Jan Latien doen wij hier een tentoonstelling van zijn kunstwerken tot het einde van de maand. En wij hebben een menu opgesteld, de préférés van Jan. Waarom exposeer ik hier? Ik heb een tweede hobby en dat is namelijk koken. Ik kook heel graag. In die zin ben ik natuurlijk ook een liefhebber van lekker eten. En heb ik het voorrecht dat ik samen met de kok Bas een menu heb mogen samenstellen, een vismenu, waar de bouillabaisse als hoofdschotel geserveerd wordt. En daar kan ik dus ook een ander stuk van mijn creativiteit kwijt, dat ik met zo'n beroemde kok eigenlijk samen een menu mag ontwerpen. Ik ken hem al sinds jaren. Wat ik ten eerste fantastisch vind, is dat hij op zijn leeftijd, zijn jonge leeftijd, er nog altijd staat. Je moet het maar doen dat je op die leeftijd blijft presteren. De tentoonstelling is alle dagen toegankelijk, behalve zondag, maandag en dinsdag. In de namiddag van 14 tot 18 uur tot 29 juli.